Goedemiddag allemaal. Het is vandaag de 50ste dag van de quarantaine en het is 4 mei, dodenherdenking. Zometeen om 8 uur zijn we 2 minuten stil om te denken aan de mensen die de Tweede Wereldoorlog niet hebben overleefd. Joodse mensen, Roma, Sinti, homoseksuelen, maar ook mensen die verzet hebben gepleegd. Mensen die willekeurig om niets zijn opgepakt. Soldaten die hun leven hebben gegeven. Allemaal mensen die ervoor hebben gezorgd dat wij nu in vrijheid kunnen leven. Er zijn een aantal verhalen die we zouden kunnen vertellen vandaag. En ik wilde vandaag aandacht vragen voor Truus Wijsmuller. Heel bijzondere vrouw die de moeder van 1001 kinderen wordt genoemd. Omdat ze duizenden kinderen heeft gered. Het begon ermee dat ze in de jaren 30 al zag dat het in Duitsland helemaal de verkeerde kant op ging. En dat ze toen al voor privé mensen, vrienden van haar, zoveel mogelijk kinderen naar Nederland heeft gehaald. En mede door die achtergrond werd ze op een gegeven moment in 1938, het was net Kristallnacht geweest, werd ze uitgedaagd, als het ware, om 10.000 kinderen, Joodse kinderen, uit Oostenrijk te halen om naar Engeland te brengen. En toen is ze op het vliegtuig gestapt. Ze heeft via Berlijn naar Wenen gevlogen en daar heeft ze Eichmann ontmoet. Die haar echt een beetje uitdaagde en zei, ja, laat je rok maar eens even iets hoger en laat je benen maar eens zien. En loop maar eens even heen en weer. En toen zei hij, wat idioot, zo'n 100% Arische vrouw die Joodse kinderen wil gaan redden. Verrukt. Nou, daar trok Truus zich helemaal niks van aan. En ze nam de uitdaging aan om 600 kinderen uit Wenen weg te halen en die op Shabbat naar Engeland te transporteren. En dat is er gelukt. Ze heeft hoogstpersoonlijk een trein geregeld, een bus geregeld, een boot geregeld. En omdat de boot maar 500 kinderen mee kon nemen, heeft ze in eerste instantie 500 kinderen dus het kanaal over weten te krijgen. En omdat dat zo goed lukte, heeft ze daarna die andere 10.000 ook kunnen redden. En ze heeft daar dus heel erg veel moeite in gestoken. Het was zelfs zo dat ze bezig was in Parijs om kinderen te redden toen Nederland werd binnengevallen door de Duitsers. Toen is ze hals over kop teruggegaan naar Nederland om de kinderen die in het weeshuis zaten, in het weeshuis in Amsterdam, wat nu het Amsterdam Museum is, om die vervolgens in bussen te krijgen en zo snel mogelijk op de allerlaatste boot te zetten die nog naar Engeland ging. En ook dat is haar gelukt. En een dag later werd er een schip dwars in de haven van IJmuiden gelegd en konden er geen enkele boten meer naar Engeland. Dus ze heeft gedaan wat ze kon, ze is tot het uiterste gegaan. En ze heeft zo duizenden kinderen het leven gered. Heel bijzondere vrouw. Ze heeft een borstbeeld in de Bachstraat, vlakbij het Vossius. Dus als je weer eens in de buurt bent, fiets er dan eens langs. Truus Wijsmuller, de moeder van 1001 kinderen. Thank you.